Wat sas is goed mensen. Maar wat op TikTok is hij poes. Hij fokt TikTok op in mij. Hij fokt TikTok op. Mijn broer kan calm down, mijn broer. Ik heb nog nooit te horen naar je. Ik wil nog nooit door mij horen naar je. Ik wil nog nooit horen. Hoe komt het in warme poes? Van heel veel koude na, dat is jas. Een warme, lekker pineapple toet. Een lekker warme pineapple toet. Van heel veel koude fucking kaknaad, dat is jas. Je moet zeggen, nee niet. Ik is die je nee niet. Ik is die je poesie. Ik is die je nee niet. Poesen lekker. En ik wil geen andere vraag niet. Nee, ik eet geld, mijn mensen eet geld. Ik eet geld. Zoals mas van jouw kaapje. Zoals Carbo. Ik haal die jongens, nou. Ik haal die jongens als likes. Voor. En van mij praat. En naden van mij praat. Kimpen. Het kost zich geleden. Verkeerd gezegd. Kimpen als een dom, maar zijn poes. Hij kan niet gaat aanslagen. Die maar zijn poes. Hij kost zich geleden. Verkeerd gezegd. Kost zich geleden. Verkeerd gezegd. Hij was een content geweest. Hij maakt een poes content. Hij kan niet dansen. Hij kan vokal doen niet. Kimpen je maas een poes. Je dom zijn maas een nee. Kimpen je maas een poes. Je nee. Veel van mij praat. Je krijgt 1000 likes, je nee. Die maas een poes krijgt 1000 likes. En van mij praat. Die maas een poes krijgt 1000 likes. Die maas een poes krijgt 1000 likes en van mij praat. Maar super aan. Ik zie nog eens jou. Ik dacht dat ik was zo kwaad geweest, man. Ik was zo kwaad geweest. Keep your park on. Wat de poes praat de Engelse naar je zo? Keep your park on, naar je. Nee, Engelse mensen zeggen kaks van niet. Engelse brengen mij wat de poes wat die. Engelse neigen mij wat een naïef wat aan mij leiden. Engelse nee. Aan mij wat een naïef wat die is. Zas. De Engelse neies. Goed zeg. Je maas poeste. Je Engelse neies aan mij wat een naïef wat. Niet wat. Ik is zoals Engels als nou, je poes. Je roep je nou. Nee. Zas. Engels mij wat een naïef wat. Je poes, je Engels in je gay. Je maas poes, daar blok ik je nee. Maar daar ook een gay mensen, je poes. Je poot met je neies. Je poes.